Welkom bij Mario's Maharaja Express. Les 10. Winkels. Winkel, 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 winkel. Winkels, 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 winkels. Winkelcentrum, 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 winkelcentrum. Winkelen, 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 winkelen. De kruidenier, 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 de kruidenier. De slagerij, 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 de slagerij. De bakker, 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 de bakker. Bakkerij, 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 bakkerij. De supermarkt, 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 de supermarkt. Het warenhuis, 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 het warenhuis. De restaurant, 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 de restaurant. Geld, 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 geld. De prijs, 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 de prijs. Fooi, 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 fooi,
fooi, fooi, fooi, fooi, fooi. Contant, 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 contant. Betalen, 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 betalen. Kopen, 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 kopen. Gekocht, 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 gekocht. Verkocht, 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 verkocht. De winkelwagen, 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 de winkelwagen. Aanbieding, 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 aanbieding. De verkoper, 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 de verkoper. De verkoopster, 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 de verkoopster. Koopavond, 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 koopavond. Open, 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 open. Gesloten, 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 gesloten. Abonneer. Mario's Maharaja Express.